Matthias, kom. Marie-Roos en Delphine zijn weg. Ja, blijkbaar zijn ze iets gaan eten samen. Nee, jij kent Delphine niet. We moeten ze zoeken. Marie-Roos en Delphine mogen nooit samen alleen zijn. Maar waarom? Marie-Roos staat op een lijst. Ja, wat voor lijst? Dat vertel ik wel later. We moeten ze nu zoeken. Ik heb een slecht voorgevoel. Mother Mary comes to me. There